Metal Pot. Assalamualaikum, welkom bij een nieuwe aflevering van Metal Pot. Vandaag, Olin, wij zijn in de Tweede Kamer en hier uitgenodigd door jongerenbeweging Opposit en DENK, is één partij, jongerenbeweging. Ik heb hier pasje. Bij security, Olin, kom daar, zeg het tegen mij, Mehmet, riem af, telefoon geven. Ik denk, oha, wat gebeurt er straks, naakt naar binnen. Oha, katamam, ik heb hier afgesproken met partijleider van DENK, Tunuhan, Huzu, Olin, Türk, maşallah. Türk komin politiek, maşallah. Vandaag, Mehmet wordt politicus. Hij gaat Tweede Kamer binnen. Hij gaat alles hier overnemen. Gel, kom maar mee. Trouwens, ik heb een vorige cameraman hebben ontslag gemaakt. Altijd spelen met die Zoom. Oha. Ja. Oha. Kijk eens aan. Assalamu alaikum, abi. Hoe gaat het alweer? Goed. Hoe gaat het? Goed, alhamdulillah. Jullie lekker nog twee keer. Drie, nog twee keer. Nog een keer. Nog een keer. Oh, jullie kennen deze man. Tunuhan, Kuzun, man. Eerste Turk die echt Tweede Kamer komen. Mashallah, mashallah. Dankjewel voor de uitnodiging. Ja, graag gedaan. Van harte welkom. Kom even zitten. Kom, we gaan zitten. Wil je wat drinken? Jij krijgt Turkse thee. Sowieso. Oh, je hebt Turkse thee. Ik heb Turkse thee. Jij krijgt sowieso Turkse Masha'Allah. Thee. Trouwens, de enige partij hier in de Tweede Kamer die zowel Turkse thee heeft als Marokkaanse thee heeft. Marokkaanse thee. Suikerziekte in het glas. Turkse thee beter voor de gezondheid. We doen het zonder suiker, maar met honing. Oha, honing. Tamam. Deze kantoor van jou. Deze kantoor is van mij. Hier zit ik samen met mijn collega Selçuk Öztürk. Waar is Selçuk? Selçuk is vandaag in Rotterdam. We hadden dus in november 2014 hadden we dat hele gedoe met de PvdA en zo. Weet je nog? Tamam, heb je die verhalen gehoord? Ja. Jullie krijgen, zij doen zo. Tunuhan, Selçuk, jij deze tekenen, jij met ons eens. Ja. Ik doe even voor die mensen die niet begrijpen, hele politiek en zo. Jij zeggen, nee, ik niet mee eens. Ik niet mee eens. Jij doet terug zo? Zeker. Zij zeggen, tamam, ja. Dan wij willen je eigenlijk niet. Jullie zeggen, tamam, hoeft niet. Wij beginnen eigen partij. En dat is achter, die eerste weken waren echt lastig. Ja. En, je zag echt al die media, zag je allerlei dingen schrijven die niet klopten. Ja. Dat was dan radicaal, extremist, een halve terrorist, staatsgevaarlijk. En zo. Oh, zij zeggen dat over jou? Ja, in de media werden die suggesties allemaal gedaan. Dus die eerste weken waren wel lastig, waren gewoon heel vervelend. Maar achteraf gezien is het wel politiek het beste is goed wat ooit is gekomen. Want vanaf dat moment waren we vrij, gingen we bouwen aan DENK. We hebben toen in februari 2015, een paar maanden later, laten weten dat we waar we voor staan. Dat we niet staatsgevaarlijk zijn, dat we juist ervoor willen zorgen dat Nederland weer eens dichter bij elkaar gaat komen. Dat er geen onderscheid wordt gemaakt in eerste rangsburgers en tweede rangsburgers. Hè. Mensen met een migrantachtergrond en mensen zonder migrantachtergrond. We wonen met zo'n 17 miljoen in dit land. We zijn allemaal inwoners van het Koninkrijk der Nederlanden. Nederland is gewoon van ons allemaal. Nou, in mei 2015 hebben we DENK officieel opgericht. Is bijna een jaar geleden. Maar DENK is inmiddels de snelst groeiende partij van Nederland. Heeft meer dan 2000 leden inmiddels. 2000? Meer dan 2000 leden. Oha. Vroeger was het zo, dat de overheid gaf dan allemaal subsidie. Heel veel subsidie. Wat is dat, subsidie? Ja, dat is dan, de overheid heeft een zak geld. Overheid hebben altijd zak geld. Heel veel geld. Je hebt miljarden euro's. Maar ze zeiden dus van, die migranten. En die Marokkaanse Nederlanders, die Turkse Nederlanders, die Surinaamse Nederlanders, die zijn niet bezig met de politiek. Dus gaven dan organisaties geld om te zeggen van, laten we nou een beetje meedoen met de politiek. Nou, wij zeggen, we doen het gratis. Gratis. 2000 mensen die nu gewoon lid zijn geworden en die met ons meedenken over wat we allemaal gaan doen in de toekomst. We hebben een jongerenbeweging. Je hebt ook kennis gemaakt met onze jongeren, met oppositie. Oppositie. Ja. Oha, ik denk het was oppositie van die liedje. Heeft twee betekenissen, DJ, ken je die liedje?
Nee, maar ik denk dat ik iets te oud ben daarvoor. Hoe oud ben je? Nou, ik ben 34. 34? Mashallah, jij jong. Ja, we horen jou praten. Jij denkt, jij bent nieuwe minister van Nederland. Ja, nee, nieuwe maar... premier. Goed. Jij kan goed praten, de man. De politiek maakt je snel oud. Hmm. Ik heb heel veel grijze haartjes. Kijk. Maar Olim, ik zeg ook eerlijk. Jij praat ook veel. Veel, ja, maar dat heb je met politiek. Met politiek altijd ja, veel, Olim. Ik doe één keer die zender, krijg een hoofdpijn. Denk, oh... Waar is Aspirin? Waar is die? Ik krijg een hoofdpijn. Maar jullie praten hele belangrijke dingen. Ja, nee, we beginnen dinsdag beginnen hier al de praatsessies in de Tweede Kamer. En dat gaat tot donderdagavond door. Wat zijn jullie punten van denk? Nou, als ik zie hier, Marshall, hun hebben een mooie pen. Kijk deze. Hun hebben pen. Ik zie overal denk. Wat zijn jullie punten? Mensen kijken die dingen. Jullie hebben gelijk. Wij komen ook. Weet je wat het allerbelangrijkste is? In Nederland moeten we met elkaar gaan werken aan een stukje verdraagzaamheid. Kijk, wat je ziet gebeuren in Nederland is dat jongeren die hier zijn geboren en hier zijn getogen nog steeds anders worden behandeld en misschien 2 of 3 keer zo hard moeten werken om hetzelfde te bereiken als hun Hollandse buurjongen of buurmeisje, als een Hollandse klasgenoot of een klasgenote. En wij zeggen van, hey, in Nederland heb je plichten. Hey, iedereen betaalt belasting, je moet naar school, je moet dit doen, je moet dat doen. Als je die plichten nakomt, dan heb je recht. En die rechten, die moeten gewoon voor iedereen gelijk zijn. Tamam. Het kan niet zo zijn dat bepaalde vrijheden en verworvenheden in Nederland voor de ene groep mensen anders wordt uitgelegd dan voor de andere groep mensen. Kan niet. Dubbele maat. Iedereen is hetzelfde. Tamam. Gelijkwaardigheid. Rechtvaardigheid, hè, want hier hebben we vaak over wetten en regels, hè, want die worden hier gemaakt. Maar het is wel zo dat het gevoel voor rechtvaardigheid op straat heel anders is dan het gevoel voor rechtvaardigheid hier in de Tweede Kamer. En die twee werelden, en dat is belangrijk, die moeten we dichter bij elkaar zien te brengen. Wij zijn volksvertegenwoordigers, we zijn niet beroepspolitici. Hè. Wat wij doen, is dat we geluiden die in de samenleving spelen, die op straat hoort, dat we die gewoon hier open en eerlijk in Den Haag zeggen. En dan vinden ze ons niet aardig. Ze vinden ons niet altijd even lief. Ja, onze collega's. Andere partijen. Ministers, andere partijen, staatssecretarissen. Die hoeft niet altijd aardig. Maar dat is inderdaad zo. Hey, ik ben niet hier naartoe gekomen om vriendjes te maken. Moet zakelijk blijven. Ik ben hier naartoe gekomen om mensen die zich niet vertegenwoordigd voelen in de politiek, om die een stem te geven. En dat is de essentie waar Denk voor staat. Kan ook je eigen partij beginnen? Kan je eigen partij beginnen. Assalamu alaikum Nederland. Ik ben vandaag hier gekomen om jullie één ding te vertellen. Waarom praten jullie veel? Als ik kom hier, krijg je hoofdpijn. Olim, jullie moeten paracetamol voor mij hier neerleggen, altijd als hier komen. Voor de hoofdpijn. Ik wil Nederland allemaal hetzelfde, net zoals Tunihan Kuzun. Iedereen gelijk. Zelfde persoon. Marokkanlar, Türk, Surinam, Antalyan, Chinezi, Hevlin, Bilgaray, Hungaray, Spanyardı. İdireyin zelif de var. Kein Ferski, Alamal zelif dimens. En oya, Wilders. Yavharı nit moy. Keke beçe namemet. Hebben neef in Ankara die die kleur van jou en die haren zo kan weghalen. Hij heeft een mooi scheerapparaat met jouw naam erop. Als jij wil, kan hij jou scheren. 5 euro. Dank u wel. Je hebt al een beetje gereisd. Ja, hebben daar ook dingen voor, hè? Mijn neef in Ankara, hij kan voor jou een beetje... Ja, is dat zo? Maar weet je, ik ga niet mijn haar... Maar kom door de stress van politiek, man. Ja, politiek, paraat. Mijn vader, was toen hij 25 was, had hij ook heel veel grijze haren. Oh, dus zit hij in familie? In de familie. Dus maar bij ons is het dan zo dat we niet kaal worden, maar dat we dan grijs worden. En ja, ik vind het prima zo. Ik ga niet mijn haar verven. Niet erg? Nee, dat is prima. Je hebt een vrouw? Ik heb, ja, vrouw, 2 kinderen. Mashallah, hij heeft 4 ouders, 2 kinderen, eigen partij. Gezond, want wij zeggen van, er zijn gewoon een aantal dingen in dit land die gewoon niet kloppen. Gewoon, daar moeten we gewoon verbetering in brengen. En dat kunnen we allemaal los van elkaar gaan doen. Maar waarom is het nou niet zo dat wij die krachten gaan bundelen? Dat we dit gaan doen met elkaar. En dat is ook ons logo. Even kijken, ja, daar zie je hem. Die handen die in elkaar geslagen zijn. Zo. Dat we elkaar gaan vasthouden, hè, zo. Dat we elkaar gaan vasthouden en dat we met elkaar gaan zeggen van ja, wij gaan Nederland verbeteren, beter maken en beter achterlaten voor onze kinderen. Weet je wat het is, Mehmet?
Mehmet Abi? Vertel. Toen mijn opa, hè, hij is inmiddels overleden. Toen mijn opa vroeger op vakantie ging naar Turkije, vertelde hij altijd heel trots over Nederland. Hij zei van Nederland is het land van de kansen. Je kan er heel veel dingen doen. We kunnen naar onze eigen moskeeën. We kunnen onze eigen moskeeën bouwen. We kunnen heel veel dingen doen. Maar wat zie je inmiddels gebeuren in Nederland? 400 moskeeën in Nederland, hè? 400 moskeeën. 300 van die 400 moskeeën hebben in de afgelopen 10 jaar te maken gehad met geweldsincidenten. In Enschede, een paar weken geleden, is er gewoon op klaarlichte dag, op een zondagmiddag, hebben een Molotov cocktail gegooid in de moskee. Daar waren mensen aanwezig op dat moment. Daar waren kinderen aanwezig. Dat kan niet, man. Ja, terroristische aanval. Dat was een terroristische aanval. En wat deden wij vervolgens hier in de Tweede Kamer, om even ook te laten zien wat wij hier aan het doen zijn. Wij hebben vervolgens gezegd van, hey, de overheid, hè, de regering, die is verantwoordelijk. De eerste taak van de regering is het bieden van veiligheid voor haar burgers. Belangrijk. Als je ziet dat er dus aanvallen worden gepleegd op moskeeën, dan moet je maatregelen gaan nemen om het niet te laten gebeuren. Denk aan camera's, denk aan dubbel glas, denk aan het inhuren van beveiliging, etc. Toen wij daar een motie over indienden, hebben we aan mensen gevraagd van, hey, aan de andere partijen gevraagd van, wat vinden jullie ervan? We merkten dat er toen geen meerderheid was. Maar er zijn dus ook heel veel Kamerleden die op jou lijken, die op mij lijken, die dan in de media praten over, ja, dat moeten we allemaal gaan doen. Maar wanneer op het moment dat er gestemd moet worden, dan zeggen ze van, nee, dat doen we niet. Onder druk van een partij. Ik snap het niet. We zien veel in politiek. Daarom, ja, mensen raken vertrouwen kwijt in politicus. Ja, om te zeggen veel, maar ze gaan zigzag. Juist, met haar. Het punt is dat mensen hun vertrouwen kwijtraken door al die mensen die voor de verkiezingen zeggen, we gaan dit voor je doen, we gaan dat voor je doen. Zo, zus, bla, bla. En wanneer het erop aankomt dat het niet gebeurt. Dus als jij kreeg, ik heb een laatste brief gekregen tijd van de gemeente, ziet hem pas, niet weggooien of denken van later, doe maar bewaren, doe maar letten op die standpunten, hebben hier denk, doe maar denken goed in jouw hoofd ook, denken, hoi hoi hoi, is een girap, hè, word girap, en dan jij kan een stem maken voor denk. Dankjewel, Mehmet Abi, want het is echt belangrijk dat we ons laten horen. Jij hebben citroen op das. Ja. Wat vind jij van mijn overhemd? Ik vind je overhemd heel mooi, mooie kleur, uitdagende kleur, maar daar hoort natuurlijk ook een mooie stropdas bij. Ik heb hier ook een paar stropdassen, zullen we er eentje voor je uitzoeken? Als jij hebben. Oh, ja. Welke kleur past Ja, we hebben een paar. Ik denk dat. Ja, dit gaat. Ja, wat vind je ervan? Nee, olé. Nee. Als ik vier had, zou je tegen mij schreeuwen doen. Zeg een lelijk olé, past niet bij. Gaan we deze doen? Nee. Olé, een leuke zaken, man. Ik denk. Deze past. Deze past denk ik wel goed. Ja, kijk. Ik duw al gelijk om. Je doet hem meteen om. Zo. Hoe doe jij dat, olé? Ja, weet je wat? Is het moeilijk? Nee, kijk, zal ik hem even helemaal voor je maken? Gewoon ook op maat maken. Oha! Ziet er goed uit, hè? Mashallah. Dank je wel. Graag gedaan, Mehmet Abi. Ik ga verder, ik ga de Tweede Kamer kijken. Jij gaat de Tweede Kamer in. Ik ga je collega overtuigen. Ja, dat lijkt me goed. Als ik collega tegenkom, tegen hem zeggen. Toen ha, goeie man. Niet met lastig vallen, met rust laten die man. Doen. Ja? En dan draag ik je ook over aan onze jongeren. Die kunnen je dan. Oh, jullie hebben oppositie. Oppositie. Daar ga ik je dan aan overdragen. En dan ga ik snel weer door naar mijn volgende. Ga maar naar Seljuk. Groetjes doen aan Seljuk. Als jij kijkt, Seljuk, volgende keer jij ook komen. Diles, om jou te laten zien. Waar jou kan kunnen skeren als jij wil. Jouw haar weghalen. Niet mooi. Van, kom. Ik heb gehoord, jij zit in deze instituut. Kom aan. Wilders, hij doet zo. Wel, weet je, dichterbij, man. Kom er een keer. Kijk, al die mensen kijken, man. Waarom gaan we naar weg? Kerk, mooi. Waarom krijg je hun zo'n mooie stuur lang? Waar deze? Ikea. Stoelverwarming ook, hè? Deze vast, hij kan rollen. Wat is het? Oha, deze zit u. Maar ook aan de rijt. Hoi, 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 hoi. Holem Geert Wilders, vind je jou grappig, Piersen? Beuven mij, allemaal mensen willen leren over Tweede Kamer. Hun beuven, je moet het daar nog leren. Deze kan draaien. Mehmet hoeft niet leren. Mehmet weet al. Mehmet hier. Ik zie stuur helemaal zo strak vast. Net zoals Armet Makouj zelf. Hij ook strak zo. Wat is dit? Hij gaat alleen. Zo.
Zo, Ahmed en Marcos, jij mag alleen naar voren, naar achteren. Wollem, die stoel niet lekker, man. Die van Wilders was veel lekkerder, deze stoel. Ahmed Marcos, jij bent Marokkaner, maar jij doet stoel. Waarom? Waarom jij doet stoel? Een keer, je moet mij uitnodigen, wij samen piraten. Jouw paar dingen leren van toen hak was u. Ja, kameran, dat is het. Die is voor tv. Doe ga je gedaan, man. Waar je? Kom maar voor tv. Och, heb jij ook politiek? Tuurlijk, ziet helemaal voor mij. De meeste interrupties bij Geert Wilders zijn gedaan door Tuna Kuzi. Dat was toevallig vandaag bekend. Hoi, hoi, hoi. Tuna, jij doet je pier zo lang. Wie zit hier? Dit is vak K. Dat is dan ja, kabinet. Dus K van... Vak kapot. Vak K, ja, kapot. Hoi, hoi, hoi. Ja. En wie zit daar? Hier zitten de ministers en staatssecretarissen, ook Mark Rutte. Oh, minister-president. Ja. Zit er dat? Werken is het hier? Ja, meestal zit hij hier. Deze zit hier. Ja. Papier op. Oh, dankjewel. Oh, hier van wij. Waar zijn jullie eigenlijk van? Wij zijn van partij Mehmet. Binnenkort te zien voor internet. Mehmet Tweede Kamer overnemen. Jullie allemaal stemmen voor deze, Mehmet. Mashallah. Wat ziet? Neem me deze mee. Naar vooruit, Mehmet. Mag wel, hè? Ja, neem hem mee, dan breng ik hem zo terug. Hamam. Wat? Terug? Nee. Hamam, ik ben hier met de jongerenbeweging. Oppositie. Salamu alaikum. Alaikum salam. Oha, bij de kamer, zij kunnen reageren. Mashallah. Wat is jouw naam? Ik ben Kibra. Kibra? NS. NS? Ifson. Nog een keer? Ifson. Ifson? Ja. Mashallah, jullie zijn jongerenbeweging? Ja, wij zijn de jongerenbeweging van DENK, jongerenbeweging Oppositie, Mehmet. Wat doen jullie? Ja, wij proberen de jongeren te enthousiasmeren voor de politiek. Enthousiasmeren? Ja, dat moet de politiek weer... Mashallah, mooie woorden, jongen. Ja. Mashallah. Ja, nee, je moet de politiek weer leuk maken. Hè. Veel jongeren die vinden politiek niet meer leuk, die hebben geen vertrouwen meer in de politiek. En wij proberen weer een aandacht te krijgen door een kritisch, humorische stijl te hanteren, op social media voornamelijk. Jij kan zelf Tweede Kamer binnen, jij praat zo goed. Hoe oud ben jij? Ik ben zelf 24. Oha, zo jong. Kan, ja. Samen met Tunahan, Seljuk. Ja, waarom niet? Dus misschien moet jij aan Tunahan even aangeven. Mij op de lijst even goed woordje doen. Kom maar, kom maar goed. Kom maar goed, Tunahan. Je weet het zelf, Olim. Halal slachten, dat komt binnenkort. In de Tweede Kamer wil ze halal slachten weer verbieden. Dus we gaan daar... Ja, echt serieus. Geen probleem. Allemaal vlees in België. Ja. Goedkoop her. Ja, dus... Maar jullie willen daar vechten voor? Ja, precies. Ja. Ook als het gaat om bijvoorbeeld de erkenning van Palestina. Wij willen dat Nederland Palestina erkent. Zo hebben we verschillende onderwerpen. Ook als het gaat om het leenstelsel voor jongeren heel interessant. Wij vinden dat eigenlijk het leenstelsel is eigenlijk een schuldstelsel geworden. Als jij nu wil studeren. Oh, klopt. Ja. Mensen willen niet meer studeren. Ja, dat is denk veel geld, hè? Heel veel para. Heel veel para. Ja. Heel veel para. Ja. En wij vinden met dat je per vak moet betalen. Dus niet dat je bijvoorbeeld één vak open hebt staan op school en dat je 11 maanden lang college geld moet betalen omdat je nog één vak in mei moet doen. Dus wij zeggen per vak betalen. Dat is ook veel lucratiever voor jongeren. Hallo. Gratis. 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 Weet jij wel. Gratis. Als jij daarvoor vecht, dan iedereen gaat voor jullie stemmen. Alle jongeren stemmen. Als we kijken deze en zien. Hoef ik geen geld meer lenen, alles gratis geld. Nou, dan allemaal stemmen, dan gaan jullie eerst van die partij. Zijn jullie het eens? Zullen we gratis doen, onderwijs? Ik zou het niet erg vinden als het onderwijs gratis is. Maar? Maar ik zou het ook een beetje realistisch blijven en moeilijk. Kijken. Moeilijk. Het is heel moeilijk met mij overtuigen. In mij heb je heel moeilijk met me te hebben. Oh god, allemaal ik nog met hun zometeen piraten daar ook. Jongeren, kom maar goed. Stemmen alvast voor DENK. Dan kom maar goed. Met me kom je naar onze volgende oppositie-evening. Oppositie-evening? Ja, we hebben één keer in de twee weken hebben we een oppositie-evening. Meestal op de donderdag, maar niet altijd. En dan hebben we verschillende onderwerpen. Bijvoorbeeld afgelopen dag, gisteren, ja, hebben gisteravond. We workshop overtuigingskracht gehad. Oh, dus yeah. Ik van, moet je zo? Of ja. Moet je... Ja. Jij moet zo, Olle. Zo, overtuigen. Ja. Maar met hebben we dat niet minder, denk ik. Maar jij bent al goed in overtuigen, hè? Kom. Zij doen slijmen, zie je wel, zij slijmen. Nee, kom, zeker, kom. Als ik een afspraak met mijn secretaris heb, dan kom ik hier. Tamam, dat gaan we doen. Mehmet, je bent veranderd. Je was in de ochtend had je een zwarte snorretje en nu zie ik een grijze snorretje. Wat is gebeurd? Nee,
Zoals Tuneha, jullie hebben ook gezien, hij heeft een beetje grijze haar gekregen. Ik heb ook grijze snor. Ben hier misschien 1 uur, Olim. Zijn piraten zoveel. Krijgen stress, krijgen grijze haren. Denken, oh, moet je weg hier. Eigenlijk, politiek. Is veel stress, maar nodig. Ja, het is nodig, hè. Want alles begint in de politiek, Mehmet Abi. Oh, als je niet stemt, mag je ook niet klagen, hè? Nee. Kom op. Gaan we met politicus worden? Ja, zeker. Ja, ja. Mehmet blij. Ja. Olim, ik ga hier gelijk einde maken. Hoogste punt van deze program. Vond jij deze aflevering van Mehmet op pad? Helemaal geweldig. Doe maar, blauw duimpje omhoog. Wil jij meer zien van Denk, Jongerenbeweging, Oppositie? Kan je allemaal einde van de video, kan je drukken op daar zo. Kom naar hun kanaal, kom naar die Facebook. Alles staat in de beschrijving. Doe maar reacties het doen. Doe maar abonneer maken voor mij, abonneer voor hun. En ik zie jullie weer. Tot de camera van deze kant land. Zo, wat draai je deze? Hij nieuw, moet je een beetje leren. Ik zie jullie weer. Tot de volgende keer. Waar ik hem zet. Ha ha ha.